Het Prinsenbuske in Maasbree heeft een doorontwikkeling gemaakt. De oud-prinsen van de carnavalsvereniging van CV Den Hap onderhouden het bos. Het Prinsenbuske waar we in 1995 mee gestart zijn. We hebben toen een stuk grond kunnen verwerven wat bij de ruilverkaveling overbleef. En toen wordt het idee opgevat om door iedere oud-prins een boom te laten poten. We willen het doorontwikkelen, we hebben te weinig ruimte en we hebben bedacht om een stuk bos te gaan rooien. En daar plek te maken voor 22 nieuwe bomen, dus zodat we 22 jaar, 2 keer 11 jaar verroet kosten. Elk jaar plant de prins van het vorig seizoen een eigen boom. Dit jaar was oud-prins Arno de gelukkige. Ook werden er bomen geplant voor oud-leden van de carnavalsvereniging. We willen ook wat meer doen nog voor de Britse gemeenschap. Dus wat we gedaan hebben is er eigenlijk een gans natuurparkje van gemaakt. We hebben een plan ontwikkeld waar echt heel veel natuur in voorkomt. Waar een aantal snipperpijen liggen, waar ze overheen kunnen wandelen. Je kunt even takken rillen, waar flora en fauna zich kunnen ontwikkelen, beestjes en plantjes. We hebben een bijen- en insectenhotel neergezet. We hebben daar contact gezocht met de bijenoase die Nevo's ligt. Daar werken we nu nauw mee samen. Er werden in het voorjaar van het volgend jaar bloemenweides ingezet. Dat is ook een van de laatste dingen die nog ontwikkeld moet worden. Daarneven hebben we een knuppelbrug die ze ook veel in natuurgebieden tegenkomt erin gelegd. En zo is eigenlijk nog een aantal speelgelegenheden voor kinderen, een klumboom en een klauterstam. En er komen nog wat zitjes, zodat eigenlijk iedereen die een beetje van de natuur wil genieten, hier in ons Prinsenbuske terecht kan. En zo willen we, behalve dat we carnaval, vastelavond vieren, ook wat terug doen voor de Britse gemeenschap. En voor onszelf om elk jaar de boom terug te komen planten van de oud-prins die jaar ervoor prins is geweest.